groeten aan... Ja, zit jij dan? Ik doe de groeten aan mijn vader, die aan het werk is. Ik de Oma, aan onze 2 tantes en onze 2 ooms. We doen de groet aan onze dinnetjes die niet mee zijn. Onze vriendinnetjes, aan de sponsor Ernst. Ik doe de groeten aan mijn vrienden. Oh, en de hond. Ik doe de groeten aan mijn broer. Ik doe de groeten aan Sportclub Geernemuiden. Groetjes van papa en oma en opa en mijn tante. Groetjes aan opa en oma. Ik wil graag de groeten doen aan mijn moeder en ik vind het hier hartstikke leuk. Ik doe de groeten aan mensen aan René. Ik wil de groeten doen aan Dries. Groeten aan mama en papa en mijn oma en mijn tante.